Ik wil uit de zon. Dat was camera 1. Camera staan, het is? Ja. Top, dank je. Camera 2. En dan de batterij is leeg. Nou, mevrouw. Hoe bevalt het met deze complimentjes op uw zak die u net ontvangen heeft? Nou ja, ik zit er hard dat ik in het reed. Maar ik heb een paar uurtjes zoveel veren gehad met de techniek van haar hond. Dus dat ja, ik nog even af op thuis. Ik voel het ook regen, dus ook ja, ik heb wel spetters. Ja, ik voelde ook al spetter op mijn arm. Toch zijn die pauzes even zitten en zo zijn echt wel fijn hoor. Oh, wat politie. Ja, maar lekker. Talala. Is het illegaal om naar politie te gaan? Jawel, maar daar is wij eigenlijk nooit terug. Ja. Of laat ze in functie zijn. Dus? Nou ja, heeft het niet heel veel zin om te zwaaien. Doe maar wel rustig aan, want ze zijn volgens mij gekeerd. Wat? Doe maar wel rustig aan, want ze zijn volgens mij gekeerd. Ik kan mij even vergissen hoor, maar ik zag in één keer twee van die lampen terugkomen. Ik denk, hey. We zitten op 248 kilometer. Ik moet heel even kijken. Mijn tank is nog meer dan de helft vol, dus voor jou is het ook nog goed. We hebben heel veel snelweg gereden. Ja, ja. Komt er leuk, Esje aan. Nou, mag je oefenen met links afslaan. Rechts is vrij. Sorry. Oh ja, dit was 2 jaar geleden die mindere weg. Qua asfalt. Je hebt dezelfde naam hier, dus, nee, 2 jaar geleden vroegen we hier ook rechtsaf. Toen hadden we een heel mooi stukje asfalt gehad. Ja. Toen gingen we deze weg rijden en toen was het heel erg vervelend rijden. Volgens mij hadden ze toen heel veel repair patches. Grind, vooral los grind toen.
Volgens TomTom komen we langs een benzinepomp. Wat je kan doen is hem gewoon aftanken, dan staat hij voor morgen, staat hij gewoon klaar. Ja, dat kan. Het is wel 255 bijna, dus. Ja, dat komt weer alleen maar te kiepen. Nou ja, nee, dat valt hartstikke mee. Ja, oké, okay, ja. Ik vind de zon nog aardig schijnen, dus zo schemerig vind ik het niet, maar... Ja. Nou, ik ben zelf altijd wel voorstander van minimale halve tanken. Ik heb het voordeel dat jij dat niet meer hebt. Maar ik weet niet waar jij naar de pomp zit, maar 14 kilometer. Als TomTom klopt. Benzinestation is nu volgens TomTom nog 12 kilometer weg. Heb je dat gehoord, Vee? Ja, sorry. Pak dan voor mij even een kauwgompje. Slecht idee bij jou, die helm open. Ties, hoe is het met jou, jongen? Je bent de hele dag al een beetje stil. Oké. Okay. Dat was een bijzonder nuttig gesprek. Ja. Bedankt weer, tot ziens, dag. Blijven wij achter dat stinkding hangen of gaan we er iets mee doen? Eigenlijk allebei. Nee, dat is zoiets moet je dan meteen na een bocht doen. Nu heb je ook niet voldoende zicht, dus... Nee, hij rijdt wat mooie net te hard. Nou, dat is een mooi stukje. Jammer dat er een auto aankomt. Ja, hij is vrij.
Kijk, even geduld helpt ook. Ga maar langs. Waarom stopt jij? Waarom zou ik niet stoppen? Omdat je groen licht had. Zal ik maar gewoon voorop blijven? Zijn we er al? Bijna. Oh. Zijn we er al? Oh, wind. Ja, maar ja, luister, je was er straks zo lekker aan het cruisen. Je zat zo goed in je element. Ga even opletten. Yep. Buitenbocht hel. Ja. Ook als je achter me rijdt. Wat gebeurt er? Moeten we stoppen? Stakkie. Moeten we stoppen? Bam. Stak hij. Dan moeten we wel stoppen. Was het een wesp, denk je? Dan gaan we toch even stoppen ergens, hè? Even kijken of we een plek kunnen vinden. Goed zo, hier zo, aan de kant. Rustig remmen. Rustig remmen. Rustig stilstaan hier zo.
stap maar af het is, ja. Ja, laat het eens. Ja. Thanks. Ja, is iedereen zover? Yes. Is misschien wel. Oké, auto. Nee, valt mee. Je rijdt inderdaad heel ver weg. Oh, dat was mijn schuld. Ja, jeetje Frey, waarom doe je die plofkap nou om te draaien? Slaat er helemaal nergens op, jongen. Ik vind het echt onbegrijpelijk dat je daar zo mee bemoeit. Jongen, meid dat je er bent. Zo. Nou heb ik je zwaar beledigd. Huh? Ja, ik ben het helemaal met eens. Ja. Deze knijpt. Joep. Oh fuck, ik wil uit de zon. Zo, dat brandt op me uit. Nee, oh, niet verbrand. Misschien niet vandaag, maar nee. Als je op de armen kijkt, dan zit je dat ding uit. Dan zit echt wel een van deur. Ja, I know. Dat komt omdat de zon erop staat, dat snap ik ook. Auto, wijd blijven inderdaad. Het gevaar van dichtbij je eindbestemming komen is dat je te voorzichtig gaat rijden. Zo van, hé, ik ben er. Ja, onvoorzichtig of te voorzichtig? Nou, als je... Dus als je jouw hersenen zoiets hebben van, hé, ik ben bijna thuis, dan gaat je concentratie verminderen. Nou ja. Ja. Ja, in zekere zin rij je dan ook voorzichtiger, maar daardoor, ja. Het resultaat is dat je onvoorzichtiger rijdt. Zo je denkt, ja. Je hebt gelijk, dat moet ik je. Mijn woordkeuze was niet helemaal juist. Maar mama snapt wel wat ik bedoel, denk ik. Ja, ik krijg een soort van tunnel in. Nee. Juist niet. Ja, en het is gewoon een ander. Zo, ik ben op bekend terrein, kan mijn concentratie laten zakken. Precies. Ik merkte het net ook in dat ene bochtje. Dan ga je zo de bochtje. Oh, ik mag gas bijgeven. Kijk dit dan. Mooie auto. Oh, niet gezien. Heb je zwarte? Ja. Nee, dat zit toch niet van. Ga je mee? Kijk je uit, El? Ja,
is dat met Franse insecten en dat soort beestjes die in een helm zitten? Je bent een hero, man. Ik heb geen idee. Auto, auto. Ja, kom maar. Wat voor spin is het? I don't know, ik mag niet hier van. Wat een spin. Ja, hij is vrij. Gaan wij? Ja. Yep. Yay. Hij was het. What? Nee, 1% minder. 1% minder. Miauw! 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 Ja, we gaan weer dit way. Ik heb mijn armband. I have snake arms. Holy macaroni. Geiten. En een doggo. En nog meer doggo's. En koeien.